Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rijtje gezet. Het belangrijkste nieuws van Curaçao en de omringende eilanden. Zo gaan we dadelijk ook verder in op een bezoek van minister Rob Jetten aan Bonaire. Rob Jetten is, zoals u weet, de minister van Klimaat en Energie van Nederland. Hij komt ook binnenkort deze week al naar Nederland. Nee, volgende week. Ja, moet ik het wel goed zeggen. Dat dadelijk. Eerst het belangrijkste nieuws. En we beginnen met nieuws over de benzineprijs. Want de prijs van benzine gaat omhoog. En wat dat betreft is de kogel nu door de kerk. Het duurde even voordat de beslissing genomen werd. Eerder hebben we u al bericht dat er werd gedacht over een verhoging van 26 cent per liter. Enorme aantallen, zeker omdat de benzineprijs al relatief hoog is. Nu is besloten dat later deze week op 11 mei, donderdag 11 mei, de benzine 12 cent per liter duurder is. Diesel, en dat is goed nieuws voor de mensen die diesel hebben, wordt 9 cent goedkoper. Dat is gisteren bekendgemaakt door de minister van Economische Ontwikkeling, Rui Sandro Seintje. En zoals gezegd was het al even een onderwerp van gesprek. Is er een vergadering van de ministerraad uitgesteld omdat de minister van Financiën, Javier Silvania, daar niet bij aanwezig kon zijn. Gisteren is er dus gesproken over deze wijziging, maar toen bleek Silvania ook niet aanwezig. En dat vindt de PNP, een van de coalitiepartijen, niet prettig. Ze betreuren het dat minister Silvania niet aanwezig was bij deze belangrijke vergadering, want benzineprijs heeft natuurlijk heel veel te maken met inkomsten van het land, en denken dat er meer aan de hand is. Zo hopen in de toekomst Silvania weer gewoon bij de ministerraadvergaderingen aan te treffen. Aannemersbedrijf opgelicht. Het is een opmerkelijke zaak. Gisteren in de rechtbank stonden 7 mensen terecht die verantwoordelijk worden geacht voor het oplichten van aannemersbedrijf Dik & Doof voor 237.000 gulden. En opvallend is dat mensen die betrokken zouden zijn bij de roof, ze moeten natuurlijk nog veroordeeld worden voordat we dat zeker weten of ze schuldig zijn, dat die afkomstig zijn via een uitzendbureau en dat er zoveel mensen bij betrokken zijn. De zaak wordt nog verder behandeld in de rechtbank. In ieder geval, de rechter moet nog uitspraak doen. Verslag van de reis van minister-president Gilmar Pik-Pissas naar Dubai. We melden al eerder dat Pik-Pissas samen met minister van Financiën Silvania aanwezig was bij de AICE-conferentie in Dubai. Pissas was eerder uitgenodigd toen hij guest speaker was op een AICE-bijeenkomst in Jamaica. Nu heeft de communicatieafdeling van de minister-president laten weten wat hij allemaal heeft gedaan. En daarvoor zijn veel foto's naar ons gestuurd van alle bezoeken die Pissas in de paar dagen dat hij in Dubai was daadwerkelijk heeft verricht. Later horen we natuurlijk nog wat dit de consequenties zijn, wat de positieve gevolgen zijn voor Curaçao. In ieder geval heeft Pissas ons vertegenwoordigd in Dubai en daarvan hebben we nu de beelden. Ongeluk bij Christoffelpark. Vanochtend is er heeft een ongeluk plaatsgevonden waarbij een auto flink in de kreukels is geraakt. Het gaat alweer om het niet geven van voorrang. We hebben nog niet alle details over het ongeluk, maar het gebeurde in de buurt van Christoffelpark en de ambulances waren aanwezig. Auto rijdt scooter aan. Gisteren op de Jan Noorderweg vond er ook een ongeluk plaats. En toen wilde een auto een scooterrijder voorrang geven. Dat ging toch mis. De vrouwelijke bestuurder van de scooter is gewond geraakt, moest naar het ziekenhuis worden gebracht. Maar al deze ontwikkelingen en de beelden die we krijgen over de vele ongelukken. Mensen, wees voorzichtig in het verkeer. En probeer niet altijd, want dat zie je vaak in het verkeer, nog even sneller door te gaan. Dat kan soms hele nadelige gevolgen hebben. En dan voetbalnieuws. Sontje Hansen gaat naar NEC. Het is al lange tijd een Curaçaos talent van Ajax.
Hij heeft 2 keer mogen invallen in het eerste. Voor de rest veel gespeeld voor Jong Ajax. Maar nu gaat Sontje Hansen zijn carrière verder vervolgen bij NEC in Nijmegen. Voor 4 jaar heeft hij daar getekend. Dus hij is geen Ajax-talent meer, maar een NEC-talent. We wensen Sontje Hansen een van de talentvolste Curaçaose voetballers, zo wordt steeds gezegd. Heel veel succes. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan over naar de reclame en dadelijk meer nieuws. Subway, so meal of the day, te trobe. Cu sabor na nobo, manera barbecue chicken e shawarma chicken. Com um black di minute mee, e waffle fries, o meal of the day, da mas mio com nunca. Hey, antes je minute mee nota bocos, o por cambiar com iced tea of limonada. Pabo sa kiko ta e meal of the day, subi subway.cd. Subway, trae maneboke. De Nederlandse minister van Klimaat en Energie, Rob Jetten, gaf gisteren een persconferentie op Bonaire. Bonaire is hard op weg om te zorgen dat veel meer energie duurzaam is. Zo moet in 2025 80% van alle energie opgewekt worden uit zonne-energie en windenergie. Volgens Rob Jetten is het belangrijk dat er ook wordt gewerkt aan het klimaat om te zorgen dat de klimaatveranderingen niet al te ernstige gevolgen voor Bonaire hebben. Dit zei hij erover tijdens een persconferentie gisteren. Bonaire is een prachtig eiland, van de koraalriffen en de mangrovenbossen tot de omgeving van Washington Slagbaai en natuurlijk ook het prachtige Sorobon. En de afgelopen dagen heb ik hier op Bonaire heel veel mensen gesproken die zich elke dag inzetten om Bonaire zo mooi te houden en waar mogelijk ook nog mooier te maken. We weten tegelijkertijd dat klimaatverandering ook een enorme uitdaging voor Bonaire kan zijn. Want net als andere kleine eilanden kan ook Bonaire steeds vaker geconfronteerd worden met de gevolgen van klimaatverandering. Zoals stijgende temperaturen, steeds extreme weer, bedreiging van de koraalriffen. En natuurlijk ook de energietransitie, omdat heel veel mensen op Bonaire nu al elke dag merken dat elektriciteit heel duur is. Dus we niet alleen van de fossiele energie af moeten, maar energie ook betaalbaarder moeten maken. En we moeten er ook voor zorgen dat Bonaire zo'n mooi eiland blijft met die prachtige natuur, zodat het toerisme, een van de belangrijkste onderdelen van de economie van Bonaire, ook sterk blijft en mensen ook naar het eiland blijven toekomen om dat mooie eiland te bezoeken. En ik ben daarom heel blij dat ik nu vandaag en deze week op werkbezoek kan zijn op Bonaire. Om samen met inwoners, ondernemers, NGO's, natuurorganisaties, maar ook vooral met het openbaar lichaam gesprekken kan voeren over hoe we de komende jaren nog meer kunnen doen om echt goed klimaatbeleid te voeren op Bonaire. Ook aanwezig bij de persconferentie was Ed Nijpels. Mensen van mijn generatie en ouder kennen hem nog als voormalig leider van de VVD. Momenteel is hij kwartiermaker op Bonaire en heeft onderzoek gedaan naar de installatie van een klimaattafel. Daarvoor zouden verschillende partijen om tafel moeten zitten onder leiding van een onafhankelijke voorzitter om een klimaatakkoord te bereiken. Hij heeft er een rapport over geschreven en dat overhandigd aan Rob Jetten. Tegelijkertijd benadrukte Ed Nijpels dat het belangrijk is om ook het sociale aspect niet te vergeten. Veel mensen op Bonaire zijn bezig met klimaat, maar mensen die nauwelijks geld op de bank hebben of nauwelijks geld hebben voor hun maaltijden zijn natuurlijk minder bezig met klimaat. Hij zei er het volgende over tegen Rob Jetten. Als de plannen doorgaan, dan is Bonaire in 2025 voor 80% bestaat in elektriciteit die wordt opgewekt uit duurzame elektriciteit. En dat is een prestatie die we in Nederland nog niet hebben. Dus dat is een compliment waard. Wat ook een compliment waard is als het gaat over adaptatie, dat je ziet dat de natuurorganisaties hier ook al heel goed bezig zijn met de adaptatieproblematiek. Dus het is niet een onontgonnen terrein. Er gebeurt al heel veel op basis van particulier initiatief en dat is denk ik alleen maar goed. Er zijn nog 2 randopmerkingen die ik wil maken voordat ik het rapport ga overhandigen aan de beide heren. Eén is dat de sociale problematiek hier op het eiland. Met een lege maag is het buitengewoon lastig om enthousiast te worden over klimaatbeleid. Maar wat ik dus benadruk ook in mijn advies, dat ook het sociale aspect van die energietransitie, dat die alle aandacht moet gaan krijgen. Zeker als je ziet dat 20% van de bevolking hier leeft onder het bestaansminimum. En het tweede wat ik vaststel, is dat alle partijen waar ik mee heb gesproken, en dat zijn er totaal in Nederland en hier op Bonaire meer dan 80 geweest,
die zijn allemaal enthousiast voor het idee van het klimaatakkoord. Iedereen is dus bereid om mee te werken aan het gesprek over zo'n klimaatakkoord en dus een bijdrage te leveren aan het beleid hier op het eiland. De sfeer is wat dat betreft ook gewoon goed. Er is eigenlijk geen enkele reden waarom je nog zou moeten wachten met het instellen van de klimaattafel. Dan gaan we weer terug naar Curaçao, want daar maakt parlementariër voor de partij MAN, Giselle McWilliam, zich zorgen over de situatie rond CPR, Caribbean Petroleum Refinery. Die hebben vorig jaar lang gediscussieerd, onderhandeld met Curaçao over de overname van de raffinaderij. Dat is toen niet gelukt. Wel heeft CPR een akkoord bereikt voor het gebruik maken van Bullenbaai voor de opslag bij 11 tanks. Nou, nu blijkt, betalen ze daar Curaçao niet voor. En dat vindt Giselle McWilliam zeer verontrustend. Ze haalt haar wijsheid uit een interview dat RCNL Doran van CPR afgelopen zaterdag bij Radio Hooier heeft gegeven. En zij wil vooral van de regering weten wat er aan de hand is. Jullie weten dat de MAN-fractie vanaf eind december toen een openbare vergadering had gevraagd hieromtrent. Nadat er mogelijk vervalsing in het hele proces is voortgekomen. En daar hebben we de minister-president gekregen, de heer Newton, was ook in het parlement, waar tegen ons is verteld op mijn vraag, het was echt op mijn vraag van betaalt CPR? Wat is de stand van zaken met CPR en Bullenbaai? Ja. En volgens de minister-president is alles koek en ei. Dat zij betalen, dus alles goed ging. En we weten ook volgens mij na 2-3 weken hebben ze zelf die contract verlengd. Ja. Maar afgelopen zaterdag, na die interview van de heer Doran, ik weet niet van welke CPR 1 of 2, was het heel duidelijk wat er aan het parlement werd verteld, dat dat niet waar was. Ja. Dat CPR die niet betaalt en daar ook bovenop een verlenging krijgt. En ik zei, hoe is het mogelijk dat wij mensen toelaten naar ons land komen en ons gewoon dit laten doen zonder dat wij iets aan doen, überhaupt iets aan doen. We gaan hun, in plaats om hun boetes te geven, gaan we hun belonen door die contract te verlengen. Ja. Dus het is een hele rare situatie. Een rare situatie, zegt Giselle McWilliam. En zij legt uit dat de MAN-fractie al op 24 februari had gevraagd om de laatste informatie over de relatie met CPR. Tot nu toe heeft ze daar nog geen reactie. Jawel, ze heeft er wel reactie op gehad. Maar het duurt wel even voordat de vergadering staat gepland. Uiteindelijk is de vergadering per 19 juni geagendeerd. Dus vanaf 24 februari tot en met 19 juni op zo'n belangrijk thema, met zo'n hot issue wat heeft te maken met integriteit, geld van het volk, processen die helemaal besmet zijn, dat vindt de regering pisas en l'harmonie en de voorzitter dat de 19 juni wel goed zal zijn. Dus er is geen haast. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik ben blij dat u gekeken heeft en we hopen dat u morgen weer kijkt. Dan gaan we onder meer op bezoek bij de Nederlandse minister van Defensie. Die zal later op de dag morgen een bezoek brengen aan Curaçao. Daarover ziet u gedurende de week voldoende hier bij Extra Journaal. We hopen in ieder geval dat u weer wat heeft opgestoken en volgende week, nee, morgen, ik moet het goed zeggen, en morgen gewoon weer aanwezig bent en weer kijkt. Sorry voor de verspreking. Ik wens u nog een hele prettige dag. Tot morgen. Dag.